Wil je eindelijk Nederlandse gesprekken kunnen voeren? Geen stress, veel mensen hebben dat ook. In deze video krijg je simpele dagelijkse situaties die je direct kunt nazeggen. Luister goed, oefen hardop en zet de ondertitels aan. Zo word je stap voor stap zekerder in spreken en begrijpen. Wat is small talk? Small talk betekent korte, ontspannen gesprekken, vaak met mensen die je niet goed kent. Je hoeft niet perfect te zijn. Belangrijk is alleen dat je vriendelijk klinkt en kleine antwoorden kunt geven. Ik laat je zo meerdere situaties zien die elke dag kunnen gebeuren. Situatie 1. Iemand voor het eerst ontmoeten. Stel je voor je staat op een nieuwe plek. Misschien op de taalschool, op je werk of bij een evenement. Iemand loopt naar je toe, glimlacht en je weet, ik moet mij voorstellen. Voor veel mensen die Nederlands leren is dat spannend. Toch is het perfect voor simpele small talk. Ik laat nu zien hoe makkelijk het is. Hoi, ik ben Lotte. En jij? Ik ben Marcus, leuk je te ontmoeten. Ben je vandaag ook voor het eerst hier? Ja, ik ben nieuw en een beetje benieuwd hoe alles wordt. Waar kom je eigenlijk vandaan? Ik kom uit Spanje. En jij? Uit Polen? Hoop je ook dat we vandaag alles begrijpen? Ja, ik hoop het. Ik ben een beetje nerveus, maar ook gemotiveerd. Waarom leer je Nederlands? Voor werk en mijn dagelijks leven. En omdat ik graag hier wil wonen. Heb je eerder al een taal geleerd? Ja, wat Engels, maar Nederlands is moeilijker voor mij. Vind je de taal spannend? Ja, vooral de uitspraak. Die klinkt heel anders dan in mijn taal. Woon je al lang in Nederland? Sinds ongeveer een jaar. Bevalt het je hier? Ja, de mensen zijn vriendelijk en de stad is rustig. Heb je hier al vrienden gevonden? Een paar. Ik hoop in de les nog meer te leren kennen. En daarmee heb je een van de belangrijkste small talk momenten geoefend. Iemand leren kennen. Onthoud. Naam, herkomst, een korte zin over jezelf. Dat is genoeg. Situatie 2. De eerste date. Hallo Marcus, fijn dat je er bent. Hallo Lotte, ik kijk echt uit naar vandaag. Heb je het hier makkelijk gevonden? Ja, de weg was makkelijk. Ben je al lang hier? Nee, ik ben er pas 2 minuten. Wil je binnen of buiten zitten? Buiten graag, het weer is perfect. Drink je liever koffie of thee? Koffie, maar vandaag misschien een cappuccino. Zal ik een kaart pakken? Ja, dat is lief, dank je. Weet je al wat je wilt eten? Misschien een stuk taart, ik denk nog. Hou je meer van chocola of kwarktaart? Kwarktaart? Die is bijna altijd goed. Ben je vaak in cafés? Ja, ik werk er graag, het is knus. Leer je daar soms ook Nederlands? Ja, cafés helpen mij met luisteren en kijken. Heb je de laatste tijd veel geleerd? Ja, maar ik moet meer spreken oefenen. Ben je daarom vandaag een beetje nerveus? Ja, maar positief nerveus, snap je? Drink je koffie met suiker? Maar 1 klein lepeltje. Heb je liever hete of lauwwarme drankjes? Heet, anders smaakt het niet. Heb je vandaag nog iets gepland? Nee, ik heb de dag vrijgehouden. Kom je graag op nieuwe plekken? Ja, ik ontdek graag knusse plekken. Vind je Nederlands leren moeilijk? Ja, maar ik heb er plezier in. Heb je een Nederlands lievelingswoord? Ja, gezelligheid. Het klinkt zo warm. Ga je vaak wandelen? Ja, dat kalmeert mij na een lange dag. Lees je veel? Ja, vooral korte teksten om te oefenen. Luister je Nederlandse muziek? Soms, het helpt met de uitspraak. Kijk je series in het Nederlands? Ja, maar met ondertitels. Heb je een hobby die je dagelijks doet? Ja, ik schrijf een klein leerdagboek. Bezoek je graag nieuwe steden? Ja, kleine steden vind ik extra leuk.
Kook je graag? Heel graag, vooral simpele gerechten. Heb je een lievelingseten? Pasta in alle vormen. Reis je graag? Ja, reizen maakt mij blij. Vier je graag feest? Niet vaak, maar met de juiste mensen wel. Wil je ooit perfect Nederlands spreken? Ja, maar ik wil vooral vloeiend en rustig praten. Word je soms moe van leren? Ja, dan drink ik koffie en ga verder. Kijk je uit naar de zomer in Nederland? Zeker, ik wil veel buiten zijn. Zou je samen eens willen wandelen? Ja, dat zou mij erg blij maken. Zullen we na de koffie een stukje lopen? Ja, dat klinkt als een fijn plan. Je hoorde ons gesprek in het café. Zo merk je hoe simpel een date in het Nederlands kan zijn. Het gaat niet om perfect te worden. Belangrijk is dat je rustig blijft en korte, heldere zinnen gebruikt. Veel leerlingen willen te veel tegelijk zeggen. In echte gesprekken werkt dat niet. Hoe natuurlijker je praat, hoe ontspannender de ander zich voelt. Verstop je niet als je iets niet weet. Een glimlach, een korte zin, een kleine wedervraag. Vaak is dat genoeg. Zo wordt een date prettig. Je hoeft niet te imponeren, alleen aanwezig te zijn. Luister bovendien meer dan je denkt. Bij luisteren krijg je gratis woorden, ritme en zinnen zonder druk. En misschien het belangrijkst, maak je geen stress om fouten. Fouten maken gesprekken menselijk. Niemand verwacht perfectie. Blijf ontspannen, dan klinkt je Nederlands natuurlijk en het gesprek wordt mooier. Ben je klaar? Dan gaan we zo naar de volgende situatie. Situatie 3. Ontmoeting in de Nederlandse les. Is deze plek nog vrij? Ja, je kunt hier zitten. Ben jij vandaag ook nieuw? Ja, het is mijn eerste dag. Welk niveau doe je? B1. Vind je Nederlands moeilijk? Ja, vooral de grammaticirca. Welke grammatica is voor jou het lastigst? De lidwoorden, ik haal ze vaak door elkaar. Leer je elke dag? Ik probeer het, maar soms ben ik moe. Hoe leer jij het liefst? Door hardop te spreken. Helpt hardop spreken echt? Ja, het maakt mijn Nederlands sneller. Heb je een Nederlands lievelingswoord? Ja, gezellig. Schrijf je je fouten op? Ja, in een klein schrift. Begrijp je de docent goed? Meestal, maar soms praat ze snel. Hou je van groepswerk? Ja, vanwege de gesprekken. Ben je bang om voor de klas te spreken? Een beetje, maar ik doe het toch? Oefen je ook thuis? Ja, maar kort. Hoe lang leer je elke dag? Misschien 10 minuten. Lees je Nederlands teksten? Ja, makkelijke teksten. Luister je naar Nederlandse podcasts? Soms op weg naar school. Kijk je Nederlandse video's? Ja, dat helpt me erg. Heb je Nederlandse vrienden? Nog niet, maar ik hoop snel. Waarom wil je goed Nederlands spreken? Voor werk en voor mijn leven hier. Verheug je je op deze cursus? Ja, ik ben gemotiveerd. Wil je na de les oefenen? Ja, dat zou super zijn. Situatie 4. In de sportschool. Ben je hier ook voor het eerst in de sportschool? Nee, ik train hier al een paar weken. Weet je hoe dit toestel werkt? Ja, je moet gewoon de hendel omlaag trekken. Is de training zwaar? In het begin wel, maar je went snel. Hoe vaak kom je hier? 3 tot 4 keer per week. Train je liever 's ochtends of 's avonds? 's Ochtends, dan is het rustiger. Doe je meer kracht of cardio? Meestal krachttraining. Welke oefening vind jij het moeilijkst? Squats, die zijn echt zwaar. Helpt de training in het dagelijks leven? Ja, ik voel me fitter en sterker. Luister je muziek tijdens het trainen? Ja, anders mis ik motivatie. Hoe lang train je meestal? Ongeveer 1 uur. Heb je een schema? Ja, een coach heeft er een gemaakt. Drink je ook eiwitshakes? Soms, maar niet elke dag. Heb je voor het trainen gegeten? Ja, alleen een kleine banaan. Ga je na het trainen vaak in de sauna? Nee, daar heb ik geen tijd voor. Merk je al vooruitgang? Ja, ik kan meer gewicht tillen. Hoe motiveer je je op slechte dagen? Ik zeg, maar 10 minuten.
en dan blijf ik langer. Doet er iets pijn na het trainen? Ja, mijn armen zijn soms moe. Rek je je vooraf? Ja, dat helpt me veel. Is de sportschool duur? Nee, het maandbedrag is goedkoop. Train je liever alleen of met iemand? Liever alleen, dan ben ik geconcentreerd. Heb je een favoriete toestel? Ja, de roeitrainer. Kom je ook in het weekend hier? Soms, als ik tijd heb. Heb je een doel voor dit jaar? Ja, sterker worden en gezond blijven. En daarmee zijn we aan het einde van onze kleine smalltalk-reis. Als je tot hier hebt meegepraat, mag je echt trots zijn. Elke vraag, elk antwoord, elke kleine zin maakt je Nederlands een beetje sterker. Je hebt geen moeilijke grammatica-regels nodig om echt te praten. Je hebt alleen moed, korte zinnen en wat oefening nodig elke dag. Misschien heb je gemerkt dat alles makkelijker wordt als je in duidelijke patronen praat. 1 vraag, 1 antwoord. Zo ontstaat natuurlijke smalltalk, in de les, in de sportschool of thuis. Nu ben jij aan de beurt. Schrijf in de reacties wat vandaag het moeilijkst was of het meest hielp. Wil je? Schrijf dan een kleine dialoog van 2 zinnen. Ik lees alles en help je graag verder. Blijf oefenen, praat hardop mee, luister de video nog eens. Elke herhaling maakt je zekerder en rustiger. Je Nederlands groeit precies in deze kleine momenten. Dank je dat je vandaag met mij hebt geoefend. We zien elkaar in de volgende aflevering.